Let me see you one time. Oké, jongen. Oké. Is het voor mij? Nee? Voor mij? Rust. Rust. Dit is Rust, de hond van mensen aan mijn werk. Maar Rust is een beetje te dik en ze moeten hem op de dieet zetten. En dat vindt hem heel erg, want hij eet heel graag. Hé Rust? Hé? Rust, je eet graag, hè, jongen? Hé? Rust? Rustje? Ja. Rustje is lui. Nee? Fons. Fons. Jawel. Fons. Fons honger. Nee. Dat is Fons, op de poes van de mensen waar ik werk. Fons is een kater.
sfeer. Naar buiten. Ja, we gaan naar buiten. Ja. Zo, beste kijkers, ik hoop dat u alweer al hebt genoten van mijn filmpje. Tot de volgende.